een eigen doel geschoten had. En snel daarop een scorekans verspeelde op de lat. Tackelde de keeper en verdween toen door het net. En riep ik heb mezelf voorgoed maar buitenspel gezet. Als ze me missen, dan missen. Als ze me zoeken, dan ben ik snoeken. Als ze me missen, dan ben ik vissen. Ja, zo vissen ze achter het net. Als ze me missen, dan ben ik vissen. Als ze me zoeken, dan ben ik snoeken. Als ze me missen, dan ben ik vissen. Ja, zo vissen ze achter het net. Ja, een leerlingkapper die zijn klanten kaal geschoren had, zodat de man toen zonder baard en zonder haren zat. Praatte die geschrokken klanten Kojak mode aan, maar zei toen hij zijn baas zag staan, ik moet nu werkelijk gaan. Als ze me missen, dan ben ik vissen. Als ze me zoeken, dan ben ik snoeken. Als ze me missen, dan ben ik vissen. Ja, zo vissen ze achter het net. Jongens, ik heb beet! Hele dikke man! Zo weet het. Nee, maar die kan ik niet doorgaan. Nee, daar kan het mee. Harde ding omheen. Ding omheen. Oh. Op voor een worstje. Gerard, dat is een worstje. Mensen zeggen wat, ik zei, hij doet het altijd maar, of niet? Ja, dat wil je wel. Huh? Bed eens keer maar, jongens. Ditje, jongen. Wat zijn de noordkant? Ik heb geen wier, man. Waar is die net? Oké. Hier staat draaien, maar deze weer dus dichtklapt, mag ik zeggen, dat werkt.
Hè? We slaan ze raar. Ja, mooi hè? Je gaat net, je gaat je net omzetten. Vind je het mooi? Hij vindt het prachtig. Maak het altijd wat best net, jongen. Ja, bang is het best. Ze fredden de slaan, er zit een ingeslagen dus. Ik ga de kwaliteit van krikken weer, hè? Oh ja, man. Ik dacht van mannen, dat was zeker een huiskaart, maar daar een olievatje, dat ik wel denk van weinig centen daar. Dan gaat er een trein voorbij en toen zei dat jongetje met mij wel wat vrede. Ja, weet wat het mem. Nou zit jonkje, mem, hoe kent het nou dat mem wel iets jonkjes krijgen en locomotieven krijgen? Geen lietse locomotiefjes. Nou zit mem, dat weet ik net, dat maar hij zei, nee jong, dat weet ik net. Doe maar de morgen maar betiet en we naar het station rennen en vrede om een chef van de trein hoe het in elkaar zit. Nou Griet, nog maar stoorpen. Ja, Henk, dat is er een beetje. Schreef maar ik even praten, hè. Je maakt gelijk over die vlagjes hier. Weet je al de cijfers er wel? Ja, dat zijn dus er een. Nou, maar dat vind ik dus ik ken het. Ja, die cursus gaat naar de zee met zijn woord voor dingen. Net langzaam. Ja, die komt nog. Zo, die stak komt er nou ook even mooi op. Nou, zijn tegen ons is die dan. Ik ken het niet.
We hadden die extra om in de hoek te komen. Ja, dat is maar gelukt. Ja,
zeggen was het nou dan? Nou, dan daar maar de bovenop, hè? Meestal eind, hè? Nog er eentje wat stoor ik jou, hè? Dat ik nog wel. Nee, maar dat is verschillend. Minder film. Oh, die is nooit weer, die is zo stil weg. Hé, hoe heet het? Ja. Dat is nou zeker. Hoe heet het? Ja. Dat weer de bedoeling, net of net? Ja. Maar ik kan van...
definitief besloten of volgende week woensdag de Elfstedentocht al dan niet doorgaat. Rond 5 graden. In het noorden en noordoosten was het vanmiddag echter met zo'n 9 graden vorst veel kouder. Hallo, hoe is het nou? Selma. Oh, van wie? Kom mee. Het regent toch? Wat? Het regent toch? Net voor de lijn. Welke vind jij het leukste? We worden ook horen, hè? Ja, dat is mooi. Ja, klaar, rijden maar.
maar door dan... Dan ben ik